idee. Dat schep weer als twee. Kom, we komen lekker stevig tegenaan. Van café naar café stond je later weer op straat. Gedanst en gechant en met iedereen gepraat. Engelken op die wang, ja dat geef ik wel aan mee. Maar al dat andere gedood, dat hoort echt niet veel mee. Ik ga het weer vanavond hier nu even bij. En volgende week, dan maak ik zich wel mee. Kom jongens, hey knal! Hey knal! Volgens zich nu op eens vandaag. Dat is toch wel vrijgezel vertel. Ben ik toch wel van op aan. Hey knal! Ik heb energie wie een vulkaan. Ik heb een idee, dat schat voor ons twee. Kom, we gaan wat lekker stevig tegenaan. Kom op! 1, 2, 3, 4 en hup! 2, 3, 4 en 1, 2, 3, 4 en hup! 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 en hup! 2, 3, 4, hey! Hey knal! Volgens zich nu opeens vandaag. Dat is toch wel vrijgezel vertel. Ben ik toch wel van op aan. Hey knal! Ik heb energie wie een vulkaan. Ik heb een idee.